Daar komt donkerigheid uit. Daar komt ietsie uit dat zo hoor. Oké, Jannie, nou vat ons om... Luister, waar is hy? Roep hy, Stamboom. Willem, hij mag gewoon hier komen vat. Waar is Joseph? Joseph? Vat jij weer je goed is weer terug, al die zakken van mij terug. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Sorry, Lloyd. Mag ik Gully van jou niet meer koffie, nie? Nee, ik zit hier met mij praten. Hij werkt op instructies. Dat is goed zo, dus kom ik het ophalen. Dokter, wil je koffie? Nee. Philip, wil je? Alsjeblieft, mijn vriend, dank u. Nee, ik heb jullie Jannie Jiks dat ik nou niet meer hulp voornemen. Ja. Kan je daar dan mooi jongen, zo. Lijkt het chocolate koek? Nee, maar ik weet iets anders te draaien. Hoi Lielsa! Kijk er aan. Hoe zal het zien? Johan, Johan. Draad je zwaar, ik kan niet meer erop. Gooi je goed uit, man. Ik trap alle voeten weg en... Ja, nu, je kan het zien als we hem uitdringen. Zeker, werkt fantastisch. Jij gaat ook iets serieus, Jannie. Jannie, gooi je goed uit, man. Johan, je kan alle kanten op. Ja. Jannie, zie je wel een ton in? Ik weet dat er uit kijkt. Nee, Andries weet, haal je zakje. Haal je op deze zakje voor sampel vast.